Wel, ondertussen is het 1:45, dus ik verwacht zo dadelijk mijn eerste twee leerlingen. Dat zijn Avi en Brett, dat is een broertje en een zusje. Ze wonen hier allebei in Oostburg. En ze gaan zo direct beginnen met een keyboardles. Ze zijn na die 6 weken AMV-cursus, zijn ze gewoon doorgegaan met piano-keyboardlessen. Een piano is een gewoon klassikaal instrument, zeg maar ze wouden toch echt wel richting het keyboard, omdat daar de volledige begeleiding erbij zit. En in hun boekje kunnen ze dan eigenlijk op deze manier een volledig orkest tot openbaring laten komen, zeg maar. En dan heb je daar net het eerste akkoord van je keyboard geleerd, dat weet je. Dus dan moet je daar je keyboard even op het akkoord zetten. En dan zet je hem even aan dat hij de synchro start, dat hij onmiddellijk start vanaf waar jij inslaat. En dan mag jij met deze eventjes verder gaan. Komt ie, hè? 1, 2, 3, 4. Dat is heel erg goed, maar je bent nog één dingetje vergeten. Ik heb je akkoord nog niet helemaal. Dus zet hem ook maar even aan, om eens even kijken. Hè. Nu heb je hem wel. Kijk, gaan we dat nog een keer proberen? Ben je klaar? 1, 2, 3, 4. Applaus voor jezelf. Goed zo. Brett, wil jij dat nog eventjes doen? Ja. We doen nog even een stoelendans. Nou, spannend. Nou, die stoelendans gaat ook hartstikke goed ondertussen. Ja, zie je wat? Brett, begin je ook met deze? Kan je wel, hè? Komt-ie? Ben je klaar voor? Wel netjes recht zitten. Dat is niet goed voor je rug zo. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Eén, 2, 3, 4. Netjes genomen. Vandaag gaan we samen met de kindjes het boekje naspelen door middel van kleine scènes die we gaan uitbeelden. Kijken jullie mee? Kunnen jullie eens heel stoer kijken? Want de leider is natuurlijk wel heel stoer, hè? Want die moet altijd voorop lopen. En kun je doen alsof je iets heel erg graag wilt? Dat je staat te wensen misschien aan het raam. Misschien wens je wel naar een vallende ster. Kun je dat eens laten zien? Zij wilde heel graag een kindje. En op een winterochtend zat ze voor het open raam te borduren. En toen prikte ze per ongeluk met een naald in haar vinger. Kun je dat voordoen? Dat je zo aan het borduren bent. Misschien kun je zo doen alsof. En toen prikte je in je vinger. Oh nee, dat doet een beetje zeer. Kun je eens doen alsof je pijn hebt zo? Auw. Auw. En Sanne, kun jij eens een keer de boze koningin laten zien aan mij? Dat ze zo heel boos naar de jager wees. Kun je dat eens doen? Eens heel boos naar Tiebe wijzen? Misschien zo met je hand zo. En de jager die was daar natuurlijk wel een beetje bang van, hè? Tiebe, kun je eens laten zien hoe bang je bent? Van de koningin? Ja, heel goed, want dat is natuurlijk helemaal niet leuk. Laat jullie meest geschrokken gezicht maar eens zien aan mij. Wat gek! Er ligt gewoon iemand in mijn bed. Ja, ik voel je bibberen. Ja. Goed zo. Keurig. Ben je zover, Loes? Heb je ze aan? Dat is ook altijd een hele klus. Ja. Dat ze goed zitten. Ja, zijn jullie er klaar voor, Jasmijn? Zit-ie? Ja? Wat zeg je? Last van je knie. Oké. Voorzichtig zijn. Ja, dat is jullie zere plek als je groeit, meestal. Taal. 10. Blijf vrolijk kijken. En taal. En 10. Taal. Nee, span die taal nu goed door en strek. Overheen. Duw. En terug. En strek. En duw. Terug. En strek.
hebben hier een verdrietig verhaal, want wij zijn 2020 op 13 maart, 12 maart, 13 maart, zijn wij naar de spitsenwinkel gegaan in Brugge, waar wij altijd onze spitsen laten aanmeten. En deze groep ging voor het eerst, gingen zij spitsen kopen. Na jarenlange ballettraining, waar iedereen erg naar uitzag. We hebben een hele dag daar doorgebracht, of een hele ochtend eigenlijk, in de spitsenwinkel. En dat was superleuk, want iedereen, voor elke voet, is er weer een andere spits. En iedereen heeft van alles en nog wat aangehad, totdat ze allemaal de juiste spits hadden. En toen zeiden wij, dan zien we elkaar maandag. En dan gaan we voor het eerst met onze spitsen dansen. En wat gebeurde er dat weekend? Alles werd gesloten vanwege de COVID-19. En wij waren klaar gewoon. Wij konden niet meer dansen. En toen hebben we online nog wat gedaan. Maar dat lukt eigenlijk niet als je beginnend spitswerk moet doen. En toen mochten wij naar buiten. Maar ja, buiten op het schoolplein op de stoeptegels met spitsen. Dat is geen optie. En toen hadden we wel een mooie kantoortapijt, heel groot. Maar meeste van de tijd als wij moesten dansen, dan regende het. En dan waren we in regenjas met gymschoenen. Dus nog geen spitsen. Dus eigenlijk zijn wij pas weer sinds 2 weken hier heerlijk in de zaal met onze spitsen. Stop, kijk. Kijk, kijk, zie je dat? De brugje, hè. De brugje, dat is erg belangrijk hier, hè. Bij gitaar spelen. Hè. Brugje, dat is je brugje, ja. En dan je hand is allemaal ontspanning, ja. Goed zo. Doe nog een keer, probeer nog een met die alle 2 handen. Juma, ja, doet. Goed, nog een beetje meer kracht. Ja. Dat is af, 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 op. Goed zo, nog een keer. Af, af, op. Goed zo. Ja, heel goed. Nog een keer. Altijd af, hè? 2 keer af. Af, af, op. Ja, nog een keer. Heel goed. En dan, wat komt nu daarna? Dus, kijk eens. Af, af, op, op, af, op. Begin maar van op, af, op. Op, af, op. Ja, goed zo. Nog een keer. Op. Ja. Op, af, op. Heel goed, je hebt ook heel makkelijk, kan eigenlijk makkelijk leren. Nog een keer, op, af, op. Op, af, op. 5, 6, 7, 8. Links. Mambo links. Links, 8. Mambo rechts. Pivot links. Goed zo. Voor, links, achter. Links. 1, 2. Mambo links. Links, achter. Mambo rechts. Pivot links. 2, 3, 4. Voor, links, achter. Links. 1. Ja, pam, pam. Spring. Ja, pam, pam. Links. Goed zo. Voor, links. Ja, keurig. En mambo. En links, achter. Mambo. Pivot links. Voor, links, achter. Ga door. 1, 2. Mambo links. Links, achter. Mambo rechts. Pivot links. Deze kant uitkijken. Nog een keer. Komt-ie. Links. Mambo links. Zij, achter. Mambo nu links. Links, deze kant. Ja, keurig. Voor, zij. Laatste keer. Jam, pam, pam. Ga door. Jam, pam, pam. Links. Goed zo. Voor, links, achter. Go. Jam, pam, pam. Ja, goed zo. Heel goed. Wat had jij gemaakt? Een giftige? Pak hem maar. Laat maar eens aan Ellen zien hoe giftig dat die is. Ellen zit daar. Laat maar eens zien. Oh, die is giftig. En toen op een dag ging de heks naar Sneeuwwitje toe met de appel. Geef hem maar. Zeg maar, kijk eens. En Sneeuwwitje zei dankjewel en ze nam een hapje.
En ze viel toen in een hele diepe slaap. En de heks vond dat heel leuk. Misschien kun je een beetje zo lachen, zoals een heks zo. Dit is een prins. Noël, wil jij even de prins zijn? En dit kan prins. Nee? Ja, de 7 dwergjes daar. En de 7 dwergjes die kwamen thuis. En die vonden Sneeuwwitje. En die waren natuurlijk heel verdrietig. Maar op een dag kwam de prins langs. En prins, wat vond jij van Sneeuwwitje? Vond je haar mooi en lief? Ja, en toen werd je op slag verliefd, denk ik, hè? En wat deed je toen? Een kus uit ware liefde. En daardoor werd Sneeuwwitje wakker. Zo, ze had heel lang geslapen. En toen zag ze haar prins. En toen was zij ook op slag verliefd. En toen leefden ze nog gelukkig. Kunnen jullie eens laten zien hoe lang en gelukkig jullie leefden samen? Heel goed. Wauw allemaal. Wat hebben jullie dat goed gedaan?